Hoi, mijn naam is Nikki. Welkom bij Zoontjens. Vandaag neem ik jullie weer mee naar Higher Grounds. Ik ben in Helmond en vandaag zijn we op het project De Oranjekade. Oranjekade is een groot nieuwbouwproject. Maar liefst 15 verschillende woonblokken die mooi met elkaar zijn verbonden en beschikken over veel groene buitenruimte. Ik heb hier afgesproken met Martijn Verberne, projectleider bij Dupré Groenprojecten. Samen gaan we een kijkje nemen op dit project. Even kijken waar dat die is. Hey, daar ben je! Hey. Wat was je aan het doen? Ik was net alle beplanting aan het kijken of alles goed groeit. Oké, nou ik ben heel benieuwd. Ja, gaan we kijken. Zeker. Martijn, hieronder wordt er geparkeerd. Dat wil dus zeggen dat dit allemaal dak is. Ja, klopt. Helemaal gelijk. We hebben hier eigenlijk gewoon te maken met een hele grote daktuin. Bijna 5000 vierkante meter. En dan met verschillende inrichtingen. En dat betekent dus ook dat we ook echt speciale opbouwen hebben moeten maken. Zowel voor de beplanting, voor de bestrating als voor jullie systeem. Hier liggen onze daktegelsystemen. En zoals je ziet gaat de beplanting hier verder. Zoontjens werd al in een vroeg stadium bij dit project betrokken. Vanwege het gewicht, de ophoging bij de gevel en de aansluiting met de beplanting is gekozen voor ons daktegelsysteem. Samen maakten we een optimaal legplan. Hier is het al helemaal klaar. Nu gaan we een kijkje nemen bij fase 3. Fase 3 is een uitvoering. Hier zie je exact hoe onze systemen perfect in dit project passen. Wij werken hier met een behoorlijke ophoging onder onze systemen. Ja, klopt helemaal. Dus als je kijkt, we hebben echt dadelijk 40-50 centimeter wat we opvullen. En we sluiten eigenlijk meteen aan bij het kozijn naar buiten toe. En wij beginnen dan verder met kortstalen keerwanden als opsluiting om verder op te vullen met het substraat van de intensieve daktuin. En wat voor beplanting gaat hier straks komen? Eigenlijk komt hier dezelfde beplanting als fase 1 en fase 2. En we maken gebruik van het Green to Color van Griffioen. Dat is eigenlijk een mix van vaste planten, siergrassen, bodembedekkers en eigenlijk beplanting die heel goed kan tegen de droogte en tegen extreme. Dus eigenlijk een hele toekomstbestendige beplanting. Bij een groot project als dit is goede samenwerking en afstemming heel belangrijk. En hoe vond je de samenwerking verlopen met ons? Ja, het ging echt super fijn. Al vroegtijdig namen jullie al contact op van hey, gaat alles volgens planning, gaat alles goed? Hebben jullie nog iets nodig? Moeten wij nog iets doen? Dus echt meedenkend en proactief. Ja, eigenlijk super fijn. Nou, wat goed om te horen. Heel erg bedankt voor al je uitleg vandaag. Dankjewel. En ik zou zeggen tot de volgende keer. Ja, tot de volgende keer. Dankjewel. Dit was hem weer. Ik zie jullie graag terug bij de volgende vlog.